Hallo. En u kent Rob volgens mij. Ik ben 51 jaar met Rob getrouwd. Wat een geluk heeft u toch? Of niet? Hier, met de dochters en de kleindochters. Fantastisch. En mijn kleinzoon dus. Ik ga met Rob eventjes kijken hoe dat doet. Oké. Ik wens hem ontzettend succes toch? Ik denk dat ik zenuwachtiger ben dan. Goed zo, hou zo. Nou, hier hebben we zijn dochters dus. Dochter van Rob. Goed zo. En is dat wel verstandig dat hij gaat springen? Ja, zeker. Goed zo. Ja. Goeie antwoord. Als dat een lang gekoesterde droom is. Hè? En waarom ga jij niet springen? Vindt met die jongen. Goed zo. Wel, en jij? Wacht je ook nog een beetje? Goed zo. Nou, dan doen we dat. We gaan even kijken hoe Rob het doet, toch? Ja. Nou tot straks met een mooi filmpje. Zo, daar zijn ze. Rob en Tristan. Nou, mannen. Gaan we feest bouwen, hè, toch? Ja, we waren over 4 kilometer, hè? There's quite a lot of wind. Dus veel plezier, hè? Okay. En Roos, ja. En Tristan. En Tristan heeft hè? Groene. Groene. Oh, geel, oké. Okay. Ja. Bevalt het kleurtje, anders mag je wisselen. Ik vind het geel hartstikke mooi. Goed zo, kijk, jij mag maar zo. Waarom ga jij springen eigenlijk? Voor je verjaardag of zo? Ja, want ik ben 80 jaar oud. Zo, mooi man. Ja. Van harte gefeliciteerd. Ja. Hey, Tristan, ga lekker mee. Ja. Moest mee. Nee, hij wil er mee. Hij wil er mee. Ja, hij heeft een prachtig. Ja, we gaan de lol maken. Thank you.
love disco street. Now we're torn apart. There's nothing we can do. Just let me go, we'll meet again soon. Now wait for me. Please hang around, I'll see you. Yeah! Rob! Hoe dan, joh? Joehoe! Zo! Alles goed? Even wie hierbij komt, blijf wel lekker liggen, hoor. Zo, Rob, ik hoor het al, hè? Heeft hij jou een beetje gepest, hè? Een beetje draaien. Ja, is goed, joh. Vond je het leuk, hè? Hartstikke leuk. Hij heeft vanuit gefeliciteerd, Rob. Spannend. Bedankt voor je bezoek op deel. Kijk, daar komt Tristan ook. Ja. Hey Tristan. Was het leuk? Het was top. Hey man, bedankt voor je bezoek op deur, hè. Jij ook. Op pad, die moet even bijkomen eventjes. Tot volgende keer, jongens. Doei.